that they wanted to work very hard and be very rich in order for their children not to lack of anything. Amen? So I grew up in a very rich home. I didn't have lack of anything. But still there was an emptiness inside of me. Glory to Jesus, until I met Jesus. And he filled my heart and he gave me everything I need, what money cannot buy. To him be the glory. This song is dedicated to him. Above all powers, above all kings, above all nature and all creation, above all wisdom and all the ways of man, you are here before above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and the treasures of the earth. You live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all powers, above all nature and all creation, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonder the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. You took the fall and thought of me above all. Dios te bendiga. Gloria a Dios. Usherman, por pasa adelante, gloria al Señor.
aquí en el barrio de República para traer tu palabra. Ahora que llegó el momento de ofrendar, bendice las ofrendas de tu pueblo para que tu obra siga adelante. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios. En ons dan bidden Dios dat we God vragen vanavond om olie in onze lamp te geven. Amen. En ons bidden Dios para nos seta de nos lampi. Amen. To give us oil in our lamps. Hallelujah. Gloria a Dios. Geef me olie in mijn lamp en houd me branden. Geef me olie in mijn lamp vandaag. Geef me olie in mijn lamp en houd me branden. Houd me branden tot het einde van de dag. Halleluja. Laten we canten, mi hermana. Laten we zingen. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Geef me olie in mijn lamp en houd me branden. Geef me olie in mijn lamp vandaag. Geef me olie in mijn lamp en houd me branden. Houd me branden tot het einde van de dag. Zing Hosanna, zing Hosanna, zing Hosanna voor de Heer. Zing Hosanna, zing Hosanna, zing Hosanna voor de Heer. Give me all in my lamp and leave me burning. Give me all in my lamp all day. Give me all in my lamp and keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna for the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna for the King. Give me all in my lamp, keep me burning. Give me all in my lamp all day. Give me all in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna for the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna for the King. Sing Aleluya, gloria a Jesús. Adora por Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Nuestro Dios está precioso, nuestro Dios está maravilloso, amén. Alabanza a Jesús, aleluya. Y Dios tiene una palabra para cada uno de mi hermano hoy noche. ¿Cuánto habían buscado palabra hoy noche? ¿Cuánto me dio una palabra hoy noche? Alabanza a Jesús, abre tu corazón. A vos, amigo, amiga, decía, a vos que te escucha, y a vos que visitar-nos na primeira noite de campanha, abre meu coração, pastor, a vos também tem mestre de uma palavra de Deus, e Deus tem a palavra para vos a noite, amém? Alabança a Jesus, aleluia. Caminha que Jesus está passando, sempre coisa grande está suceder, sempre coisa grande lo suceder, aleluia.
Pues hoy noche Jesús está aquí, está pasando y cosas grandes lo va a suceder, aleluya. No te importa enfermedad que vos portin, para cualquier tiempo, cuánto tiempo que vos está sufriendo, o vos vai cualquier doctor, cuánto doctor que vos vai, tem ainda, no tiene solución, pero hoy noche Dios tiene solución para vos, amén. Alabanza a Jesús. Pasó el doctor, tú eres doctor, está aquí hoy noche para sanar, para libertar, aleluya, para salvar, gloria a Jesús, para quebrar cadena. Junto conosco hoje noite, nosso pastor, reverendo George Menchei. Alabança a Jesus. E tem som hoje noite que Deus vai usar para bendicionar e por Deus e para a República hoje noite. Glória a Deus. Deus bendiga a minha irmã. God zegen mijn broeders en zusters. Alabanza, Señor. Gloria a Dios. Alabanza, Jesús. Gloria a Dios, maravilloso Dios. Gloria a bom nombre, Senhor. Prijs de Heer vanavond, halleluja. Alaba, Senhor, hoje noite. Hij is in deze plaats aanwezig. Hij is in deze plaats aanwezig. Está presente del lugar aqui. De Bijbel zegt, Bijbel de Bisa. waar 2 of 3 bijeen vergaderd zijn in zijn naam, Camina tem 2 of 3 reunidos em seu nome. daar is hij aanwezig Ele tem naam presente. om ons te zegenen. Para bendicionar-nos. Zo blijft de Heer prijzen vanavond, halleluja. Amém. Siga alaba, Senhor, hoje noite. Het is een andere plaats. Het is niet in de kerk, Nos nota de igreja, maar we moeten Gods aanwezigheid overwinnen. pero nos meste conquistar a presença de Deus. Laten we de Bijbel openen vanavond in Johannes hoofdstuk 3. Láganos abrir nos Bijbel de San Juan capítulo 3. En blijft de Heer prijzen, E halleluja. siga alabando Deus. Gloria a Dios. Aleluya. Santo Señor. Gracias, mi rey. Gracias. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús, halleluja. Glória a Deus, aleluia. Vanavond ga ik prediken Hoje noite, me vai predicar. onder de titel Vou dia título, Het is nodig om opnieuw geboren te worden. tá necessário para nascer de novo. Het is nodig om opnieuw geboren te worden. Tá necessário para nascer de novo. Hoofdstuk 3, vers 3. Capítulo 3, versículo 3. Wij lezen het woord van God in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Nós lemos a palavra de Deus em nome de Tata e o Espírito Santo. Jezus zei, E Jesus a contestar, waarachtig, de verdade, ik verzeker u, me avisava, alleen wie opnieuw wordt geboren, se gente não nasce de novo, kan het koninkrijk van God zien. e não mira o reino de Deus. Laten we bidden vanavond. Laga nos fazer oração hoje En laten we noite. God vragen om ons te spreken. Laga nos pedir Deus para papia conosco. En dat het ieder die vanavond de redding nodig heeft. Para toda gente que tem necessidade de hoje noite. Amen. Amém. Thank you, Señor. Tata Santo, Deus de glória, nos alaba e bendecir o nome, Senhor. Tata, nos temamos danke que nos porta presente del lugar aqui, Deus mío. Nós sabemos para buscar uma bendição, Senhor. Nós sabemos, Senhor, para trazer boa palavra de barrio aqui, Tata. Oh, Deus mío, tá nos desejo para visitar o barrio aqui, Senhor. Para bendicionar o barrio, que maneira para bendicionar nós, Senhor. Para você, o barrio, que maneira para ser nós. Para falar que barrio que conhecemos, maneira para permitir nós conhecemos. Me tá pedimos, Deus mío, em nome de Jesus. Abre cada ouvido que te escucha. Abre cada pensamento, Senhor, que está atento na boa palavra. Papia ne vida, papia ne coração. Boa palavra traspassa e coração. Boa palavra cambia, boa palavra transforma. Boa palavra sana, boa palavra salva hoje noite, Senhor. Padre, glorificado mês de nos vida. Ajuda-nos, irmão pastor. Abo de Deus que cria voz, Deus mío. Abo ajuda su voz, tata, que pode predicar com de nuevo. Que pode predicar com unção e com graça. La devoción descendió en noche, Dios mío, y gloria y honra tapamos, Señor, del nombre de Jesús. Mijn broers en Amén. zusters kunnen plaatsnemen. Mi hermana por cinta, Maar blijf de Heer prijzen pero vanavond. sigue alabar, Señor, hoy noche. Hij wil iets groot doen vanavond. Es que hace algo grande hoy noche, Maar het is noodzakelijk dat we hem aanbidden. pero es necesario para nos alabar, Het is noodzakelijk dat we hem prijzen. es necesario para nos adorar. In hoofdstuk 3, vers 1 Na capítulo 3, versículo 1, zegt het woord van God. la palabra de Dios te avisa nos. Zo was er een fariseer
Ahora estaba de un hombre de fariseo, een van de Joodse leiders, un gobernante de judío, met de naam Nicodemus. quien estaba te llama Nicodemo. Hij kwam in de nacht naar Jezus toe. Él ping anoche cerca a Jesús. Rabbi, Rabí, zei hij, él pisa. wij weten dat u een leraar bent die van God is gekomen. No saco bo ping de Dios como un maestro. Want alleen met Gods hulp kan iemand de wonderteken doen die u verricht. Pa sobra niyong gente no po hasi milagre ng aki ku abot hasi si Dios no ta kuni. En Jezus zei, Y Jesús a contesta y abise. waarachtig, Di verdad, ik verzeker u al, mita pisabu, ik verzeker u allen, mita pisabu. nee, ik verzeker u, alleen wie opnieuw wordt geboren, kan het koninkrijk van God zien. Si un gente no nace de nuevo, él no por mira el reino de Dios. Prijs de naam van de Heer, amen. Alaba el nombre del Señor. Alabanza Jesús, halleluja. Wij zien in dit gedeelte van de Bijbel Nos mira de passagem de Bijbel aqui. de man Nicodemus. El hombre Nicodemo. Hij was een fariseer, Ele estava tão fariseu. hij was een leider, Ele estava tão líder. maar hij zag dat Jezus iets had Pero ela mira que Jesus estava tem algo dat hij niet had. que ele não tem. Hij zag dat wanneer Jezus predikt, Ela mira que ora Jesus estava a predicar. dat Jezus op een andere manier predikt. Jesus estava a predicar de uma outra maneira. Hij zag dat Jezus iets speciaal had. Ela mira que Jesus tem algo especial. En ondanks dat hij een meester was in het woord van God, E apesar que estava um maestro de palavra, ondanks dat hij bijbelstudie gaf, apesar que estava dando um estudo não bíblico, amen broers en zuster, is hij s'avonds naar Jezus toegekomen. ela vai à noite cerca de Jesus. Hij is s'avonds naar Jezus gegaan, Ela vai cerca de Jesus à noite. want hij durfde niet overdag te gaan. Pastor, ele não estava da durf, ele não tem coragem para vai den dia. Want hij was een leider. Pastor, ele estava um líder. Een van de grote mensen onder het Joodse volk. Ele estava onde grande na meio pueblo judeu. Hij was iemand die goed, dat het woord van God goed beheerste. Ele estava uma pessoa que pode dominar a palavra de Deus bom. Hij was een meester in Ele het woord van God. estava maestro de palavra de Deus. Dus hoe kan zo iemand nu gaan erkennen Com ensina a word por reconhecer dat Jezus, que Jesus, die geen leviet was, que não estava tão levítico, het woord van God heeft. estava tem palavra de Deus. Maar ondanks zijn positie, Pero apesar de sua posição, ondanks dat hij een onderwijzer was in het woord van God, apesar que estava maestro de palavra de Deus, hij ging naar Jezus toe. ela vai seca Jesus. Hij durfde niet overdag, Ele não estava tribo de vai den dia. want hij wou niet verloren. Hij wou zijn positie niet verloren. Pastor, ele não quer perder sua posição. Maar hij kwam tot Jezus toe. Pero ela pensa que Jesus. En zo in elk leven E assim em cada vida zijn er beletselen tem impedimento não om tot Jezus Christus te para komen. vir cerca Voor Jesus. sommigen is het trots. Para algum de nada orgulho. Voor sommigen, ze willen niet erkennen dat Jezus leeft. Para outro não quer reconhecer que Jesus está vivo. Ze willen niet erkennen dat ze al die tijden ze hebben geleefd, Não quer reconhecer que todo tempo que não viva, dat ze geen gelijk hadden. que não está tiração. In Nederland is er een onderzoek gedaan Na Holanda não há uma investigação over wie gelooft in God. enquanto quem está querendo em Deus. En 80% E 80% van de Nederlanders, de holandês não, of laten we duidelijk zeggen, of laga nos bicele mais claro, 80% van de Europese Nederlanders 80% de holandês não europeu, hebben gezegd dat ze niet geloven in God. a pensa que não está querendo em Deus. Alleen 20% gelooft in God. Solamente 20% está querendo em Deus. Maar God blijft niet te bestaan omdat ik niet in hem geloof. Pero Deus não está querendo assim existir, passou a mim não está querendo em Deus. Geheel Nederland kan niet in God geloven, Gente Holanda porque assim querendo em Jesus, maar em nog Deus. steeds onze God leeft. Pero ainda nos Deus está vivo. Onze Jezus leeft. Nos Deus está vivo, nos Jesus está vivo. Aan zijn naam eer en glorie, Na seu halleluja. nome seja tudo honor e glória. Zo, Nicodemus had één probleem. Assim está com Nicodemo, tem problema. Had één beletsel. Ele tem impedimento. Zijn positie. Sua posição. Wat is jouw beletsel vanavond? Kiko está com impedimento de noite. Om tot Jezus te komen. Para vir secar Jesus.
Nicodemus Nicodemo, had een leegte in zijn hart. estaba tinha vacío en su corazón. Ondanks hij het woord van God las. A pesar que estaba de leer palabra de Dios. Maar hij zag dat hij iets miste in zijn Pero leven. estaba también mira que estaba de falta algo en su En vida. daarom is hij tot Jezus gekomen. Pensé en la piensa a Jesús. Daarom ben ik tot Jezus gekomen. Pensé a mí piensa a Jesús. Hoe wil ik hem prijzen? ¿Cuánto puede ver? En hij kwam tot Jezus. Y él piensa a Jesús S'avonds. anoche. En hij zegt tot Jezus. Y él piensa a Jesús. Ik weet dat u een leraar bent. Mi saco bota un maestro. Ik weet dat u van God bent gekomen. Mi saco boa bini de Dios. Hij wist het. Estaba da Hij sa. zag het. Estaba da Hij mira. kon het voelen. É por Hij kon sentir. het É ervaren. por experienciar. Want niemand kon preken met de zalving van Jezus. Pastor Nuendo no puede predicar sin un show de Jesús. Hij heeft andere predikers gehoord. Él escucha otro predicador. Halleluja. Aleluya. Maar niemand kon prediken zoals Jezus. Pero Nuendo no puede predicar manera Jesús. En hij herkende Jezus als leraar. Y él reconoce a Jesús como En maestro. dat Jezus van God is Y gekomen. que Jesús viene de Dios. En vanavond erkennen wij, halleluja. Y a noche no está En reconocer. vanavond beleiden wij Y a noche no está confesar. dat Jezus is van God gekomen. Que Jesús viene de Dios. Dat Jezus is de Heer. Que Jesús es Señor. Dat Jezus is de koning der koningen. Que Jesús es Rey de Dat Reina. Jezus is de Heer der Heren. Que Jesús es Señor de Aan Señora. zijn naam alle glorie. Y a su nombre sea tu gloria. Prijs de Heer vanavond. Alaba Señor a noche. Hij leeft, Está halleluja. vivo. En hij zei tot Jezus. Y él piensa a Jesús. Ik ben van God gekomen. Voy de Dios. Want niemand kan die dingen doen zonder dat God met hem is. Pa sobre nenhum gente no puede hacer milagros aquí si Dios no está con él. Maar Jezus ging niet in. Pero Jesús no ha En datgene wat contestado. Nicodemus wou. Jesús no adrenta de lo cual Nicodemo estaba aquí. Jezus zag meteen Jesús mira mesora wat Nicodemus nodig had. lo que Nicodemo está timeste. En hij zei tot Nicodemus. Y él avisa a Nicodemo, Waarachtig, ik verzeker u. me te seguravo, Alleen wie opnieuw geboren. si un gente no nace de nuevo, Alleen wie opnieuw wordt geboren. solamente si un gente nace de nuevo, Kan het koninkrijk van God zien. él lo por mira el reino de Dios. Hij zag dat Nicodemus dat hij snapte. Estaba de para que Nicodemo no estaba de comprender. Hij zag dat Nicodemus iets miste. Estaba de mira que Nicodemo estaba de falta algo. En hij zei tot Nicodemus. Y él avisa a Je Nicodemo, kan dit ervaren vou experienciar isso aqui alleen als je opnieuw geboren wordt. solamente se você nasce de novo. Ze kunnen jou vertellen over Jezus. Não vou contar de Jesus. Ze kunnen jou vertellen dat er een levende God is. Não vou contar que tem Deus que está vivo. Maar zolang je je hart niet open voor de Heer, Pero mientras que você não zijn redding niet você ervaren. não pode experienciar sua salvação, Het is nodig om opnieuw geboren te worden. está necessário para nascer de novo. Hoeveel ik in hem prijs, halleluja. Quanto por alaber? Halleluja. Jezus leeft. Jesus está vivo. En in vers 5 zegt het woord van God. Na versículo 5 a palavra da bisa-nos. Nicodemus kon dit niet begrijpen. Nicodemo não pode compreender. 80% van de Europese Nederlanders kunnen dit niet begrijpen. 80% de holandês europeu não pode compreender isso aqui. Want in vers 4 zegt het woord. Passou de versículo 4 a palavra da bisa. Nicodemus antwoordt. Nicodemo avise. Hoe kan iemand geboren worden als hij oud is? Como ele pode nascer ora cueta viejo? Vroeg Nicodemus. Nicodemo apunta. Hij kon toch niet voor de tweede keer de moederschoot ingaan en weer geboren worden, toch? Acaso é poderia entrar de barriga de sua mama para de dos viaja e nasce? Ik snap het niet. E não está compreender. Ik begrijp het niet. E não está compreender. Hoe kan iemand opnieuw geboren worden? Como ele pode nascer de novo? Ik ben al oud. E da viejo caba. Hoe kan ik teruggaan naar mijn baarmoeder, van mijn moeder? Como me papai back da matriz de minha mama? Halleluja. Hij kon dat niet Eu não begrijpen. posso compreender isso aqui. Maar jij en ik begrijpen dat vanavond. Pero a minha avó está compreender isso aqui à noite. Wij weten wat het is om opnieuw geboren te worden. Não sabe que significa para nascer de novo. Halleluja, prijs de Heer. Alaba Senhor, aleluia. Jezus antwoordde. E Jesus a contestar. Waarachtig, ik verzeker u. De verdade, me avisavo. Niemand kan het koninkrijk van God binnengaan. Nenhum gente não poderia entrar no reino de cielo. Tenzij hij geboren wordt uit water en geest. A menos que nasce de água e de espírito.
Om in de hemel te komen, mensen, para nos poder entrar en cielo, persona nang yan nang, mi romana, is nodig tan necesario om 2 keer geboren te worden. para nace un y dos viaja. Om in de hel te belanden Para llegar a infierno, is noodzakelijk tan necesario om alleen maar 1 keer geboren te worden. para nace un viazo. Jezus zei tot Nicodemus, Jesús avisa a Nicodemo, het is nodig, tan het is necesario, noodzakelijk tan necesario om uit water en geest geboren te worden. para nace de agua y de espíritu. Water en geest. Agua y espíritu. We willen hem prijzen vanavond. ¿Cuánto para la bella noche? En in vers 6 zegt Jezus, Y de versículo 6 Jesús te avisa, wat geboren is uit mens, is menselijk. lo que está nacido de carne, ta carne. En wat geboren is uit de geest, is geestelijk. Y lo que está nacido de espíritu, ta espíritu. Wees niet verbaasd dat ik zei No queda extrañar con mi avisabo, dat jullie allemaal opnieuw geboren moeten worden. como este nace de nuevo. De wind waait waarheen hij wil. Viento te sopla onda e que, Je hoort zijn geluid. y vos te escuchas su sonido. Maar je weet niet waar hij vandaan komt en waar hij heen gaat. Ma vos no sabes onda eta pinina, onda eta bai. Zo is het ook met iedereen die uit de geest geboren is. Así natures nan cuando nace de espíritu. En Jezus wil gewoon hem uit te leggen. Y Halleluja. Jesús comienza a explicar. Om deze nieuwe wereld te begrijpen, Para comprender el mundo nuevo aquí, moet je uit geest geboren worden. vos nace de espíritu. Het is nodig Es om voor necesario een tweede keer geboren te para worden. nacer para un de dos viaja. Mensen, we weten No sabe wanneer, hoe zeg je dat? Wanneer een baby groeit in de baarmoeder, que ora yuta crece de matriz, de baby zit daar voor 9 maanden. e yuta dormir tem para 9 luna. Bij een normale zwangerschap. Den un embarazo normal. Amen. 9 maanden in de baarmoeder van de moeder. 9 luna den matriz de mama. Het enige wat deze foetus kent, El único cosco efecto aquí conocer is de omgeving van de baarmoeder. da vecindad, conocer matrizo, Amen, broeders en zusters. área de matrizo. Hij kent niks anders. No conoce nada otro. De baarmoeder is een wereld. Tiene matriz está un mundo. De vruchtwater is datgene wat hij ervaart. Agua de matriz, lo cual está experiencia. Daarbinnen is het donker. Dentro escuro. Hij weet niet wat daar buiten bestaat. No sabe que está existir para fora de einang. Hij weet niet dat daar buiten licht is. No sabe que fora de luz. Hij weet niet dat daar buiten een andere wereld is. No sabe que fora de outro mundo. Als de baby zou kunnen praten in de baarmoeder, Se eu lo por a papia de matriz, dan zou hij met klem zeggen, ele pensa decididamente. er bestaat alleen maar duisternis. No, a escuridão só está existir. Er bestaat alleen maar vruchtwater. No, tá a água e o só está Er existir. bestaat niks meer dan deze baarmoeder. Não está existir nada outro que não tem matriz Want die aqui. baby kent niks anders. So, el baby não conhece nada outro. Wanneer licht op de buik van de moeder valt, Ora que luz brilha riba e barriga de mama, de baby draait om in de buik. e yuta pira den e barriga. Want hij kan niet met fel licht. So, e não por contra luz skerpi. Hoeveel ik hem prijzen? Quanto por adorei, Hij is gewend aan duisternis. ele acostumbra com escuridão. Hij weet niet anders. E não conhece outro. Hoeveel ik hem prijzen? Quanto por la ver. En de vruchtwater E a água de you, is haar kennis, da seu conhecimento, haar realiteit, sua realidade, haar ervaring. sua experiência. Hij weet niet dat er schone water of vruchtwater bestaat. E no saco de água mais limpico, ao you. Hoeveel kunnen we Jezus prijzen? Quanto por alabar Senhor Jesus. Vanaf 28 weken Começando su 28 semana, kan de baby zijn ogen openen in de baarmoeder. e eu vou começar a abrir sua uova de matriz. En nog steeds kan hij niet goed zien, het is donker. Pero ainda não pode mirar bom, passou tá escuro. Wanneer er fel licht op de buik valt, Ora a luz que arpicai de bebarica, draait zij om. e pira su Hij mês. kan niet tegen het licht. E não por contra a luz. Jezus is het licht. Jesus tá luz. Hoeveel kunnen hem prijzen? Quanto para ver. Alabanza al Señor. Glória a Deus, aleluia. Dus zoals we hebben vastgesteld, Que minha maneira nos a determinar, nos apresentar,
dat zijn wereld is. Aceita su mundo. Maar na 9 maanden Pero después de 9 luna, is het tijd ta tempo om geboren te worden. para nacer de novo. 9 Para maanden in nacer. de baarmoeder 9 luna de matriz. is tijd Ta voor tempo een nieuwe episode in het leven van de baby. para episodio novo de vida de eu. En de vruchtwater gaat kapot E awe you ta quebra. en de baby komt naar buiten. E baby ta sali, eu ta sali. Een nieuwe wereld open voor deze baby. Mundo novo ta abre para eu aqui. Plotseling komt hij eruit De repente esta sali, met ogen dicht. com sua olho não Te será veel licht. demasiado luz. Hij is niet gewend aan dat licht. E não está acostumbrado a luz aqui. Een nieuwe wereld. Mundo novo. Nu is iemand anders die hem wast. Agora que tá outro gente da banhe. Hij zat 9 maanden in dezelfde water. 9 luna largo, ela dormida em imenso água. Nu elke dag schoon water. Agora que cada dia água novo. Hoeveel ik hem prijzen. Quanto parabéns. En met de tijd verandert dit. E com o tempo isso aqui tá cambia. Alles is anders nu voor de baby. Agora que tudo costa diferente para Yuki. Vroeger kreeg hij zijn voeten via de navelstreng. Antes estava da raia sua comida para meio de lombriche. Maar nu is hij vrijgemaakt van de navelstreng. Pero agora que está livre de lombriche. Nu moet hij op een andere manier eten binnenkrijgen. Agora que tem que receber seu alimento de uma outra maneira. Nu wordt hij gewassen. Agora que está wordt banhar. Nu is hij niet meer afhankelijk van de navelstreng. Agora que não está depender de lombriche mais. Hij is losgemaakt Ela guarda assim livre. van zijn verleden in de baarmoeder. De seu passado de matriz. Als de baby Ora eu in de buik van de baarmoeder was gestorven, se eu lo amori de matriz de boca de matriz. heeft die baby nooit een andere wil kunnen kennen. Eu nunca lo conhecer outro mundo. En zo is er ook de noodzaak om opnieuw geboren te worden. E assim também tem necessidade de nascer de novo. Zolang je niet opnieuw geboren wordt, Mientras que não nasce de novo, zolang je niet voor de tweede keer geboren wordt, mientras não nasce para de dos viaja, is deze wereld je enige realiteit. o mundo aquilo tá a única realidade. Maar er is een andere realiteit. Pero tem outra realidade. Een realiteit dat je niet kan tasten met je handen. Outra realidade que não pode mexer com mana. Een realiteit dat je kan ervaren in je geest. Uma realidade que pode experienciar em seu espírito. En om deze realiteit te kunnen ervaren, E para poder experienciar a realidade aqui, is noodzakelijk om opnieuw geboren te é worden. necessário para nascer de novo. Halleluja! Glória a Deus. Het is noodzakelijk om uit geest opnieuw geboren te É worden. necessário para nascer de novo de espírito. Hoeveel kunnen hem prijzen? Quanto pode ver? We zaten in deze wereld. Nós estamos no mundo aqui. We waren in deze wereld. Nós estamos no mundo aqui. We waren in duisternis. Nós estamos na escuridão. We konden niet zien. Nós não podemos mirar. Onze ogen waren gesloten. Nosso olho não estava cerrado. We dachten dat we alles hadden. Nós pensa que nós estamos em turcos. We dachten dat we alles wisten. Nós pensa que nós estamos só turcos. Maar er bestond een andere wereld. Pero estava a existir outro mundo. En we hadden geen kennis van die E wereld. nós não temos conhecimento de mundo aqui. God zij dank, halleluja. Danke a Deus. Voor die dag. Para o dia Dat ze ons het woord hebben gepredikt. que nós predicar nossa palavra. Dat ze mij hebben gezegd. Que nós avisamos. George, er is een andere wereld. Ai, de outro mundo. Er is een andere wereld. De outro mundo. Er is een andere De wereld. outro mundo. Halleluja. Aleluia. Prijs de naam van de Heer. Alaba em nome do Senhor. Alaba em nome do Senhor. Halleluja. En toen ik Jezus heb aangenomen in mijn leven. E ora me aceitar Jesus de minha vida. Toen ik voor de tweede keer opnieuw geboren Ora me werd, nasce de novo para de dos via. ben ik dit nieuw leven ingegaan. Me adrenta de vida novo aqui. Nieuwe ervaringen. Experiência nang novo. Kijk wat God zegt in Johannes hoofdstuk 3. Laga nos aqui com Deus te bisa em San Juan capítulo 3. Aleluya. Aleluia, glória a Deus. Prijs de Heer. Alaba Senhor. Aleluia. Hij zegt in vers 16. Na versículo 16 eta bisa. Want God had de wereld zo lief. Pa sobre Deus estima mundo assina tanto. Dat hij zijn enige geboren zoon heeft gegeven. Que ela dona suyo unigênito. Opdat iedereen die in hem gelooft. Pa quem que quer denche. Niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft.
no vai perder, mas tem vida eterno. Jezus Jesus is de weg, é caminho, de waarheid é verdade en het leven. e é vida. Niemand komt tot de Vader Nenhum gente não chega a ser que tata, dan via Jezus se Christus. não está para meio de Deus. God heeft zijn enige geboren zoon gegeven. Deus a dona seu unigênito, Omdat God jou ook lief heeft gehad. mas o Deus estima abo também En nog steeds heeft. e ainda estimabo. Ondanks jij niet in God gelooft. Apesar que você não está querendo em Deus, Ondanks dat jij beleidt dat je een atheïst bent. apesar que você está confessar que você é ateu, Desondanks heeft God Jezus Christus gestuurd. apesar de tudo isso que Deus manda Jesus, Want hij weet so essa dat jij die tweede wereld niet kent. que você não conhece é de dois mundos aí. Hij heeft jou en mij zo lief gehad. Ela estima abo yami assina tanto Dat hij zijn enige geboren zoon. que ela tuna su único yo Zodat wij leven kunnen hebben. para nós por ter vida, Zodat wij uit de geest geboren kunnen worden. para nós por nascer de espírito. Jezus is de weg. Jesus é caminho. Als je Jezus vanavond aanneemt in je hart. Se você aceitar Jesus a noite dentro do coração, Open een nieuwe wereld voor je. mundo novo tá abre Een pabo, nieuw leven. vida novo, Nieuwe ervaringen. experiência nang novo, Dingen die je nooit hebt ervaren in je leven. coisas nang que nunca va experienciar de vida. Ik kan je vertellen. Mi po bisabo, Ik kan je details geven over mijn leven. mi po tunabo detalhe nang di mi vida. Maar zolang je je hart niet opent voor de Heer Jezus. Pero mientras você tá abre o coração para Senhor Jesus, Is alleen maar een theorie. esta queda teoria, Een mogelijkheid. possibilidade. Ik heb die kans gegrepen. A mi agarra e oportunidade. En ik zei ja tegen Jezus. E mabisa sina Ik Jesus. zei ja tegen Jezus. Mi mabisa sina Jesus. 31 jaar geleden 31 anos passar. heb ik mijn leven gegeven aan Jezus. Mi aduna Jesus mi vida. Niks was voor mij een obstakel. Nada não estava tão impedimento para mim. Positie was geen obstakel. Posição não estava tão obstáculo. Opleiding was geen obstakel. Mi educação, mi formação não estava tão obstáculo. Wijsheid was geen obstakel. Sabedoria não estava tão obstáculo. Halleluja. Aleluia. Wat kan iemand geven om God in zijn hart te kunnen ontvangen? Kiko uende poduna para receber Deus dentro seu coração. Wat kan je betalen Kiko por paga om God te mogen ervaren? para por experienciar Deus. Het is gratis. Eta por nada. God heeft je zo lief gehad. É Deus que estimava assim tanto. Hij heeft Jezus gratis gestuurd voor jou. Amanda Jesus por nada pabo. In Johannes 1 vers 12. Den San Juan 1:2. Aleluya. En met deze twee versen gaan we eindigen vanavond. E com os dois versículos nan aqui nós termina a noite. Johannes 1 vers 12 San Juan 1:2. zegt dat we vanaf vers 11 lezen. Laga nos lesa voor de Jesus. Of vanaf vers 10. Of voor de versículo 10. Het woord was in de wereld. De wereld is door hem ontstaan. En toch kent de wereld hem niet. Estava da den mundo e o mundo guardo trabajador de je e o mundo não estava da conhecer. De schepper van hemel en aarde. É palavra. Het levend woord É palavra vivo. was in de wereld. Estava da den mundo. De wereld is door hem ontstaan. É mundo a guardo existidor de je. En toch kennen de wereld hem niet. E toch mundo não conhece. Toch heeft de wereld hem niet met open armen ontvangen. Toch o mundo não recebia com braça não abrir. Hij kwam naar wat van hem was. Ela pensa que snang kuta de je. Maar wie van hem waren, hebben hem niet ontvangen. Pero snang kuta de je não a recebia. Maar wij hebben wel Jezus ontvangen. Pero não se a recebia Jesus. Hoeveel kunnen amen zeggen? Quanto para amen? Wie, en kijk hier wat het zegt in vers 12. E o aqui com o versículo 12 da bisa. Wie hem wel ontvingen Matures nang kwa recebie. en in zijn naam geloven, E ta quiere den su number. heeft hij het voorrecht gegeven Ela dona nang e derecho. om kinderen van God te worden. Papira yunang de Dios. Hij heeft hun voorrecht gegeven. Ela dona nang un derecho. Un privilegio.
om kind van God te zijn. patayunan de Dios. Het gaat me niet om een christen te noemen. Nos no tiene vergüenza de llamarnos mes cristianos. Het is een voorrecht. Es un privilegio. Een voorrecht Un privilegio. om kind van God te zijn. Patayu de Dios. Dank God Mita agradece Dios. dat zijn licht heeft. Gloria. Dat zijn licht op mijn denken kwam. Con su luz abrirá mi pensamiento. En mijn geestelijke ogen heeft geopend. Y abre mi vista espiritual. Zodat ik kon weten Pa así na mi poraza. dat die machtige God Que el Dios poderoso es. in je hart kan komen leven. Por mi viva de mi corazón. En toen ik ja zei tegen Jezus, Y ahora me pisa así na Jesús. is hij realiteit voor mij Él geworden. abrió realidad para mí. Mijn lichaam is een tempel geworden. Mi cuerpo abrió un templo ahora. En ik ervaar hem elke dag in Y mijn mi leven. experiencia cada día de mi vida. In vers 13 zegt het woord van God. En versículo 13 palabras de pisa. Zij zijn niet op natuurlijke wijze geboren. Que no nace de una manera natural. Amen. En daarom kon Nicodemus niet begrijpen. Pensé Nicodemo no para comprender. Degenen die uit de geest geboren zijn, Están que nacer de espíritu. zijn niet op natuurlijke wijze geboren. No nace de una forma natural. Niet uit lichamelijke wijze, niet uit lichamelijke verlangen. No nace de deseo carnal. Of uit de wil van een mens. O por de voluntad de gente. Maar uit God. Pero por de Dios. De tweede geboorte El nacimiento de nuevo. is een geboorte uit de geest. Da un nacimiento de espíritu. Het is een geboorte van God. Da un nacimiento de Het Dios. is de wil van een mens. No da de voluntad de Maar carne. het is de wil van de almachtige God. Pero da voluntad de todopoderoso Dios. En vanavond, Y hoy noche. u ook, Abo también. heeft het voorrecht Tiene privilegio. om Jezus te kunnen accepteren in je hart. Para aceptar Jesús de mi corazón. U ook Abo también. heeft de kans Vos también de oportunidad. om gered te worden. Para guardar salvar. U ook Abo heeft también. het voorrecht Tiene om privilegio. Jezus te mogen ervaren in je leven. Para poder experienciar Jesús de mi vida. Laten we opstaan vanavond. Láganos la para hoy noche. En dat we de Heer prijzen. Y láganos comenzar a alabar, Señor. Thank
aquí porque acepta a Dios de mi corazón. Kom naar voren. Ven delante En we zullen voor jou bidden. y nos hace oración, Pablo. En jij kan ook opnieuw geboren worden. Y abotame por nacer de nuevo. En jij kan ook deze nieuwe wereld ervaren. Y abotame por experienciar el mundo nuevo Dat hebben wij aquí. allemaal gedaan. Nos turas hacia We aquí. hebben Jezus aangenomen in ons hart. Nos ha recibido Jesús de nuestro corazón. En nu zijn we nieuwe. Y ahora que nos está nuevo, We zijn nieuw. nos está nuevo, Opnieuw geboren. nos nace de nuevo. Is er iemand voor Jezus vanavond? Tengo gente para Jesús esta noche. Is er vanavond iemand in deze plaats Tengo gente de lugar aquí die Jezus wil aannemen? que acepta a Cristo. Kom naar voren. Ven delante En we zullen voor jou bidden. y nos hace oración, Pablo. Hay una vida aquí para Jesús en este lugar. Is there a life for Jesus in this place? Hay una vida aquí para Jesús. Is there a life for Jesus in this place? Usted quiere aceptar a Jesús en su Do you corazón. want to receive Jesus in your heart? Usted quiere nacer de nuevo. Do you want to be born again? Usted quiere nacer de nuevo. Do you want to be born again? Usted quiere nacer por segunda vez. Do you want to be born for the second time? Ven, Come. vamos a orar por usted. We're gonna pray for you. El Dios va a vivir en tu vida. And God will come and live in your life. Adora a Dios en esta noche de iglesia. Praise God. Adora a Dios. Praise God. Adora a Dios. Praise God. Halleluja. Naar het kruis Allá en la cruz. heeft Jezus onze zonde op hem zelf genomen. Jesús se toma nos picana en el Maar daar aan het kruis Pero allá en la cruz. heeft hij ook onze ziekte op zich genomen. Pero que toma nos enfermedad también en el Kruis van Jezus El cruz de Jesús. geeft ons redding Esta duna nos salvación. en genezing. Y esta duna nos Als salvación. iemand vanavond ziek is Si Dios es de que tan malo. en u gelooft Y vos quiere. dat Jezus u kan genezen, Jesús por sanado. kom naar voren Ven delante. en we gaan voor jou bidden. Y nos lo hace. There at the cross. Cristo murió por nuestros pecados, Jesus died for our sins. también murió por nuestras enfermedades. He died for our sickness too. Y si usted cree And if you believe que Cristo te puede sanar, that Jesus can heal you, ven, come. vamos a orar por We're usted. gonna pray for you. Y Dios te va a tocar. And God is gonna touch Y you. por sus llagas, Because in his wounds, y por sus llagas, through his wounds, vas a recibir sanidad en esta you noche. shall receive healing. Door zijn streamen. Door die su yaganan, Y zal genezing ontvangen vanavond. lo va a recibir sanidad hoy noche. Hay una vida más que necesita sanidad en esta noche. Is there another life that needs healing tonight? Ven, Come. vamos a orar por usted. We're gonna pray for you. Y Dios te va a sanar. And God is gonna heal you. Ven, Come. no tengas miedo. Don't be scared. Dios te Don't va be a sanar afraid. en esta noche. God is gonna heal you. Y de los líderes acercar al altar. I ask the leaders to come forward. Alabanza a Jesús. We gaan bidden voor deze mensen. Nós também a oração de persona nang aqui. En God gaat ze genezen. E Deus los sanará. Hoeveel u geloven dat? Quanto da queres aqui? Halleluja. Begin te bidden, kerk. Laga nos van a oração, igreja. Begin te bidden. Começar a oração. Bid, kerk. Começar a oração. Ora, iglesia.
Pray, church. Los mirones son de cartón, pero la iglesia adora. Clama a Dios. Clama a Dios, iglesia. Cry out unto God. Clama a Dios. Cry out unto God. Aleluya. Que Dios obre maravillas. That God may do wonders. Cristo, te entronamos y adoramos a ti. Estamos aquí ante tu presencia.
Jesús. Danke, Padre Celestial. Danke, mi Rey. Danke, Jehová, por palabra. Oh Dios, prosperamos palabra, Jehová, de cada corazón. Aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mi hermana. Que te viva. Y en su nombre, cuando recibe a noche. Bueno, pues, orar tu así.